a nice flight. De eerste keer zal hem in de lucht zijn als ik hem fotografeer. Ja, die heeft nog even tijd, die moet nog even gas geven. Kom op de gaat hem al, Erik. Wat een dikke. Toch wel, die gaat er goed hebben. Dat is een dringen, man. Ook omhoog, jongens, de wind zit goed.